Madame Koer, maak ik klaar voor de koer. Begin nu veel spas, nog te geen vast. Madame Koer, Madame Koer, Madame Koer. Hör op met die muziek. Hör op met die muziek. Ik kan alleen maar huren. Mijn god, jongens. Wat een schravel. De hoeren meent er. Dat een rotkaseuvel. Godverdomme nou in. Is er niet te geloven. Is er niet te geloven dat carnavalszaken immer meer Sinterklaasen verkopen of verhuren, terwijl Jenne drieën leuft. En dan de flauwekul met die zwarte pieten. Een paar weken geleden, schoolklas naar binnen gegangen, zongen de kinderen: Sinterklaasje, kom maar binnen met je meervoudig gepigmenteerde medemens. Want terwijl ik weet, ongelooflijk, alles wat zwart is, darf niet meer. Alles wat zwart is, darf niet meer. Gisteren belde onze tuinman op. Of we een paar stond goed regenboog werken. Oh, Muke, daar valt hij toch niks meer in. En dan de carnaval. Roe, geel en groen. 3 kleuren. Is dat het nieuwste wat ze ons gaan afnemen? Oh, Ron Ogie. Ah, netteke. Maar. Ik kom net uit de eeuwige, vochtige gemeentegrot van Valkenberg. Ik ruik het. Ja, dat wel. Is toch niet te geloven, hè? Weet ze? Die luxe kerstmannenpakken van dich. Ja, die ze besteld hebt, ja. Die met die geïntegreerde warme hongerbox. Die verkopen niet. Voor geen meter. Snap ze dat nu? Terwijl het er toch in die grot met al die spelonken en die Hollanders strekt uit het verrek. Dus niks verkoord? Haha, jawel. Dan tegen dit meisje 60 van deze enorme, sexy kerstvrouwenpakjes verkocht. Voor achter de glühwein of de appelbeignets. En de volgende week leveren. Oh, de echt wel netteke. Ja. Oh, dat was geweldig gedaan. Ik wou kennen puutje, maar ik ben bischof. Oh, chic hé. Wie meer klanten dat voor nu al verzamelen, testen succesvoller weer de zaak. En carnaval, dat is het feest van de Limburger. En gelukkig voor ons krijgt carnaval immer meer concurrentie van die andere themafeesten. En netteke, daar kunnen we voor het ganse jaar van leven. Ho, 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 Merry Christmas! Hé, dit is wel mijn tekst, hè? Oh, zo. Nee, maar dat is gelijk. Ik ben blij dat er nog veel van die oer-Hollandse feesten zijn overgebleven. Ik neem een sokkerfeest. Ik neem Halloween. Thanksgiving. Valentine's Day. Black Friday, Blue Monday. Wat is het allemaal? Och, het Oktoberfest. Zeg pan af. Maar we denken ook een beetje aan ug. Ja. Er is ook nog zo gaat als een roze maandag. En we zijn zo blij, omdat het nu wel Pasen is, dat vieren wij. En we zijn zo blij, Tietje zelf en verder, daar is dat vieren wij. En we zijn zo blij, omdat het nu wel Pasen is, dat vieren wij. En Pasen is dat vieren wij. Omdat het nu wel Pasen is,
Kunde hij. Hallo, Sint. Hallo. Luister, ik weet wie een vrouwelijke zwarte Piet heet. Ga het meer. Zeurpiet. Facebook. Zonnebaadje. Vertel me eens, hast je van die pekjes kunnen verkopen? Ja, helaas. Ik ben Wat wel bij gedaan? het bestuur van de schutterij heen heerlijk geweest. Maar ja, die willen alleen maar de vogel afschießen. En je naar haas. En dat is even lekker met mijn eigen tietje ook rennen. Sinterklaas. Ben ik toch voor ons mijn holletje gekregen? Hey, oh. Over die holletje wil ik niks huren. Oh, Maar ik moet wel zeggen, dat stetsje steeds ik jod. dank je. Hingen. Zo uit de Playboy weggelopen. Maar wanneer mag ik me ook eindelijk eens een keer de haas het vel afstruiven? Weet je wel, het begint nou ergens te jeuken wat eigenlijk net mag je ruiken. Johnny, du bist in ons nieuw carnavalzaal. Ja. Limburgs topmodel. Oh. Maar du gedreigst dich wie een stomme knien. Haas, haas, dat ben ik. Kom jong, we jongens omkleden. Gewoon, buk dich even. Bist du gek, hé? Nee, ik bedoel, haas je over wie vrijer. Oh my god. Huur op met die muziek. Begrijs ik ging aan de piano's. Godverdomme nog. Hey Ron, denk ze er wel nog aan om die 60 kerstvrouwenpekjes te bestellen voor de volgende week? Ja! Met dammekoe, met dammekoe. Dan wordt gelachen, wordt gedanst, dan wordt gezongen. Met dammekoe, met dammekoe. Met verlauwen, maar ook zeker met jongen. Met dammekoe, met dammekoe. Met dammesje, en mevrouw, dat jong hoi meidje. Houd dich maar vast, straks heb ze last. Boepie, houd lachen, tonnen toujours. Met dammekoe, met dammekoe. Met dammekoe, dan wordt gelachen, dan wordt gedanst, dan wordt gezongen. Met dammekoe, met dammekoe. Met verlauwen, maar ook zeker met jongen. Met dammekoe, met dammekoe. Maar dammesje, maak ik klaar voor de koer. Het begint nog veel spas, toch erin was. Met dammekoe, met dammekoe, met dammekoe. Madame Koer, maak ik klaar voor de koer. Begint nu veel spas, nog erin vast. Madame Koer, Madame Koer, Madame Koer. Rob, ik kan een helemaal op straat krijgen. Dan werd gelachen en gedanst. Mijn god. Morgen de opening van ons nieuwe zaak en kijk eens wat hij pas geleverd is. Men viel niks kunnen verkopen, jongens. Ham voor zo'n deurwaarde voor de duur. Och, is dat dan net tenminste als vorig jaar de tent gesloten heeft, hè? Ja, net, hè, Dat de ja. spullen in beslag heeft genomen. Ja. Oh, daar hij zo'n prachtige bruin oog, hè? Dat moet bij mij altijd binnenkomen. Ja, Ja. dat zal wel. Je bent een van de weinigen die nog allemaal het tuiken uit de brievenbus had hangen. Maar de deurwaarder was. Ik vond het net zo'n leuke man. Dat wil me een Poolse shampoo met opbod verkopen. Ik vond het een bruut. Ach man, wat maakt dat toch? Neem eens toch geld uitgeven nu. Die willen allemaal sparen voor die 3 doldag. Oh, die 3 doldag, daar geef ik mee uit als een wie 6 weken Spanje. En dan moet ik ook nog sparen voor het Oktoberfeest. Och jongens, kom. Ja, en ook nog voor die gewoon. Een gans groes Valentijnscadeautje. Het duurt. Johnny, Ja. er is niks meer voor ons te regeren, jong. We moeten nu zorgen dat we de zaak aan de gang Ja, krijgen. ja. En daarom ben ik vroeger dat het netteke die kerstvrouwkostuumpjes verkocht had. En kijk, Johnny, Ja. dat nemen ze het startkapitaal. Oh, ja. En nu met de carnaval voor de duur, moeten we zorgen dat we nog klappen maken. Ja, waar is de klaproger weg van de vaste Oh, loffen? nou ja, met zo'n verkoopskanon mystig gaat het zeker lukken. Ja. Als ik dat zo zie, dan weer ik de chefin van de afdeling
Vrouwlu. Wenn dich dazu zien, dan ben ik hij samen met dich waarom de chef van de afdeling heren. Chefin, ja, kijk, dat darfst du alleen doen. Ja, en met verstand moet een beetje overzicht houden voor de zaak. Ja, natuurlijk. En dat is bestemd niet toe. Maar, kijk, 30% van de lu is jot in rechnen. Ja. En doe je het jammer je nog bij die anger 80. Ja. Kijk, Johnny. Doch zorgste, die moet blijven zwamen. Ja, dat moet zwamen. En wenn ene verstand had van een zorgste, Johnny, Dat bist du het. dan is het wel dat zin. Maar, ja, pas op, ik ben bischof. Oké. Jongens, het enige waar ik zorgen over maak, wat nog niet binnen is de complete zending van de vastelovend. Vastelovend. De vaste loven. De vastelovend. Oh, ja, maar... Vastelovend, ja. Als kleine kroekenstof Als kleine kroekenstop leef ik al direct voorop. liep ik al direct voorop. In buurt met de vaste loving. In buurt met vastelovend, rijden, viesje, knijden, schminken en verkleiden. Och, wat is het leven dan toch schoon. Voor ons 6 gesneden kook. Nu met een open boek. We vieren vaste loving. Ja, vastelovend, En het is ons goed gegeven, een manier van leven. Het duurt erbij, het is te gewoon. Vaste loven, dit is de tijd van het gebeuren. Vaste loven. Geef het leven kleur. Het maakt ik vast. Kies iets verkochten nog los. Vaste loven. brengt mensen weer. Vaste loven. Dit is pas leven. Dit is het leven. Leven met zijn bed. Vaste loven. Wat fijn zag dat er ons al die spulletjes had gebracht. Vertel dus, wat had er voor ons metgebracht, mevrouw? Dat zijn restantpartijen van de VND. Hè, is de VND. Vastelovend, die dameslingerie, decoratie, ja, dingetjes. Ja, en wij zijn het snelste van de hele wereld. Ja, morgen besteld, vandaag al in huis. Oh, dan zit er zeker goed remeun. Nee. Nee? De groenste stad van de wereld. Weert. Weert. Ik wil zeggen, bij ons toe is altijd die kleine niet eerst moet sterven in Weert. Wat mensen doen, wil je mij te zeggen?
Nee, niks. Ik wil alleen maar zeggen dat ik het fantastisch vind dat in deze tijd nog van die familiebedrijven bestaan. Familiebedrijven? Ja, het is toch prachtig dat ze samen met die moeder nog zo'n bedrijfje kunnen runnen. Ik ben zijn vriendin. Oh. Clifford moet er nog in de pakbon aftekenen. Dat mag al regelen, want... Zeg je, apropos Groense stad, Wedderval, dat vuur in de Parkstad in Amerika, de prijs had gewonnen voor het beste toeristische gebied van de ganse wereld. Maar kijken, hij is er Becher. Ja, Parkstad? ja, Parkstad. Hoe moet ik dat zoeken, Parkstad? Kan er dat niet, mevrouw? Alsjeblieft. Het schoonste op de wereld. Wat er herjert had je maat. Oh nee, die kist die begint aan te trillen. Kunt van die erbarmelijke zingen. Johnny, dat zijn die nieuwe elektrische sambaballen. Dat is een nieuwe trend. Die rammelen van zichzelf. Heerlijk. Oh, dat vind ik chic. Mevrouw, had er ook de pruiken metgenomen? De pruiken. Nee, die... Waar is dat? Ik ben even bellen. Ja, hier helemaal niet bestaan. Wacht eens even. Ron, ik ben zo nerveus. nee, Komen we nog wel op het ziet klaar? We zijn er weg van. Ja, hartstikke Met een bedankt. goeie Ja. vastenavond. Netteke! Ron, stel je vuur voor Houd je nou. met mijn grazen in de knieën. Sorry hoor, te moe. Netteke! Ja, entschuldigen Sie mich bitte, wo der Ron, der roept mich net op de teppich. Ja, Weet je waar die pruiken bleven? ja, die komen nu net in Remun de grens over. Dat doet nog niet stand. Oh jee. Torsten, ja, En is er entschuldige. misschien dadelijk file bij de outletcenter? Of is de roertunnel ondergelopen? Of had zich in de vrachtwagen in de Zwalmentunnel vastgevaren? Johnny, houdt de moel. Na, bis gleich, Tan, tschüsske. Auf Wiedergesehen. Ron, en de feestartikelen. Hast ze daar aan je daad, weet je wel, die serpentines. Waar is de Sherpa Nee, die serpentines. Dat is, ja. serpentines. Ja. En ballonnetjes. Had ik ook zo van ballonnetjes. Ach, heerlijk. Hierop, Johnny, Ja. die han ik geregeld, de feestartikelen. En die zullen ieder moment binnenkomen. Maar ik maar jeng zullen. Heerlijk. Oh, godzijdank.
Stort, niks kapot. Ja. Links. Als tegen het zes. Dekantje op, voorzichtig. Verzet. Ja, Hoe jongens, moet het heen? kom maar, nee, wacht maar heel even, want we moeten dat dadelijk daarboven ophangen. Daarboven. Ja, daarboven. Oh ja? Als Ja, ja. tegen het En dan zes. toveren we dat hier om tot de meest fantastische vastelovenszaak. Oh, Dus dat is heel spannend, hè? ik wil ook een leuke vastelovenszaak, daar verheug ik me ook zo op. En weet je waar ik me het meest op verheug? Op die spannende pashukseren, Ronnie. Het is wel vastelovend, jongen. De kunst wel aan ding trekken. Ah ja, weet je wat ik denk? Kerel, klonen trekken. Immer een hoogtepunt. Zeg juffrouw, ik heb geen ongeluk geslept met dat bord. Wat staat daar eigenlijk op? Ja, ogenblikske. Jongens, kom. Ja. Oh. Wat is dat? Wat kost het? Wat kost dat? Loester, dit heb ik speciaal door de bevriende kunstenaar van mij die al jaren in de bijstand zit laten maken. En dit is mijn cadeau voor u, voor de vastelovend. Voor de opening van de nu zaak. Tada! Ja, Leuk hè? Chic hè? erg leuk, joh. Ja. Ik heb me bekend voor. En dan Annie. Ja, ik heb eigenlijk ook gedaan met vastelovenssalon Ron en John. Het vond ik veel schöner. Ja. Als tegen het zes. Ja. En ook die kleuren, het kunt een beetje bellig op mij. Zo de recht hier op een samzig met een genegenvoet, zeg maar. Ja, de kans richtig zien dat dat door een kunstenaar is gemaakt die al jaren in de bijstand zit.
Toe eeuwige homo, dat ze Wat zegt ze me dan nu? enige verstand was toe van kunst Ja. is een museumboot op de Gay Parade. Oh. En shit, geer eens op, je Staan pakt die het nummer en weer. gaat eens poetsen, we moeten die geld verdienen. Ja, ja, Hij scheert het ziek. hang dat bord op, jongens. Poetsen. Wat zou ze moeten gaan poetsen? Nee, ik moet niet met een doek gaan poetsen. Ik ga ze niet met een doek, met zijn lapje poetsen. Hij steekt het zes. Hé, ja, We kunnen er een goocheltruc mee doen. Allee, lik die eens, lik die met eens. toveren. Ja, dank je lekker. Hier. En wat ga je ze dan doen? Wat ga je ze doen? Ja, wacht. Het is wel spannend. Ik moet er eerlijk bij zeggen. Ja, We hebben er zo smoeiend op geoefend. ja. Is toch nooit gelukt? 1, 2 en 3. Ja. 1, 2, 3. Ja, ja. Suffert was de best. Je hebt de doek veel te vroeg weggereten. Loop met verroet. En trap me niet op de tienen. Dan doe ik de rest van de avond alleen. Ik tover dich weg. En weg is Dapke. Poetsen. Die met het poetsen. De tomme stond al klaar, joh. Wacht eens even. Hé. Dat ken ik, het met. Let op, hè. Balletje, upke, dupke, kepke. Hoppa! Let op. 1, 2, 3. Oh, let op. Hoe zou het? Hoppa! Ja. Dat is upke, dupke, balletje, kepke. Ja, hoe zou het zitten? 1, 2, 3, mevrouw, 1, 2, hoppa! Ja, nu wordt het lastiger. Let op. Oh! 1, 2, 3, hupke, kepke. Hoe zou het zitten? 1, 2, 3. Papa, slip. Ja! Die zult er wakker voelen. Hoppa! Hoppa! Zo. Hier zult er. Je moet er zitten. Huh? Hop! Knupke, balletje weg. Hoe zou het zijn? 2, 3, 3, 2, 1. Hop! Hop! Poetsen, godverdomme! We moeten die geld verdienen! Schrik me kapot! Op met de handen. Mijn god, Netteke. De helft van de bestellingen is pas binnen. Ik moet hij ook aan alles denken. Trek hem van de deurwaarde van de duurstore en dan zijn we al gesloten, voordat we überhaupt op zijn geweer. Hallo? Hallo. Zijn jullie open? Nee. Ja. Oh, Ja, natuurlijk. wij zijn op zoek naar van die jurkjes, van die dirndls. Ja, voor het Oktoberfeest. Dat er voor een Halloween is. Ja. Is Nee, die tegenwoordig, hebben we niet. is tegenwoordig veel populairder. De Duitsers kunnen elk moment binnenvallen. Ik bedoel, de Duitse de spullen uit Duitsland kunnen elk moment ze komen. Mevrouw, ik kan u wel een mooi Halloween pakje aansmeren. Ja. Aanmeten. Ja. Kijk, dan valt u in ieder geval een slag op het Oktoberfest. Ja.
Of een heel leuk kerstvrouwenpakje. Ja, of een hele fijne roze burka met flaporen. Hoor aan de knieën. Wat in de knieën. Oh. Nee, nou laat dat maar zitten, dan komen we anders morgen wel even. Oh, is dat? Och, Net een keer. da ist der Torsten aus München. Einen recht schönen guten Tag. Und alles gut? Entschuldigung, Wieso dass ich sind mich Sie so verspätet spät? habe, Ja. aber ich stand in einer ganz langen Stau. Ja, ja. Ist auch immer Druck in Wie lange war der Stau dann? Sag Torsten, wie lange war der Stau eigentlich? Ich habe keine Ahnung, ich stand ganz vorne. Ach, Jungs. Sag Torsten, ich mag doch mal Torsten sagen. Aber natürlich, Johnny, wir haben uns doch mal eher gesehen in München und zur Bruderschaft getrunken, weißt du noch? Ja, hat er wohl. Torsten, was bin ich froh, dass du da bist. Und dass du es nie in den Stich gelassen hast. Oh, ich hatte schon ein bisschen Flug, dass du nicht mehr kommst. Aber was hast du einmal mitgebracht? Wir haben nämlich schon Kunde. Okay, ich habe die Perücken mitgenommen. Ah, So schöne Frauen. So wie Sie. So wie Sie. Und natürlich auch so wie dich, schöne Oma. Oma? Ein Ideal hat jede Frau, jeder Mann. Im Leben ganz genauso wie im Roman. Aber ich hab 10 bis 12 und mehr beinahe. Denn für mich, ja für mich, sind die Mädchen und zum Küssen da tralalalala, ob blond, ob braun, ich liebe alle Frauen. Mein Herz ist groß und was ich tu, ich denke immer nur an einer Blut. Und diese eine, diese kleine, die hat Beine und einen Mond hat die kleine. Ja, das alles ist mir sonnenklar. Ob blond, ob braun, ich liebe alle Frauen. Mein Herz ist groß und doch gehört nur einen offenbar. Denn die eine, die ich meine, verpasst. Das ist mein Glück, sag jeder Frau, jeder Mann. Im Leben ganz genauso wie im Roman. Ist der blond, liebt der braun. Ist der braun bei ihm nur blond gewinnt. Aber ich ihm vertrauen. Ich bin im Punkto Haare, Farben, blind, tralalalala. Ob blond, ob braun, ich liebe alle Frauen. Mein Herz ist groß und was ich tu, ich denke immer nur an einer Blut. Und diese eine, diese kleine, die hat Beine und einen Mond hat die kleine. Ja, das alles ist mir sonnenklar. Ob blond, ob braun, ich liebe alle Frauen. Mein Herz ist groß und doch gehört nur einen offenbar. Denn die eine, die ich meine, küsst, So, vielen Dank, Herr Kapellmeister. Wirklich wunderschön gespielt, Dankeschön. Bellissima. Ciao, Pavarotti. Hebben die stukken de Forti. Aufhören. Was sagt er? Nein, er meint, was hast du schön gesingt. Ja, das habe ich von meinem Vater gelernt. Ach ja, ist das so wie die alte Zunge, so Pfeife, die Junge?
Aber komm, ich muss wieder gehen. Ich muss nämlich noch eine Runde machen. Gib lieber eine Runde. Greif schon. Ja, auf Wiedergesehen. Herr von Dorsten von Liebling-Listerfeld. sind Sie das? Über afdeling. Zou dat nog wie familie zijn van Prins Bernhard? Ja, ich denke het wel, maar wel van de verarmde tak. Ja, von Lippe, Punkt. Dann wünsche ich Ihnen gute Fahrt in die sehr schöne Heimat. Dankeschön. Ich sage Tschüss und viel Erfolg. Ik zit ze op Tinder. Was? Love me tender. Hey, Loester. Hebben we wel een belangrijk emus voor de opening morgen? Ik bedoel, ik kan anders wel even een bellen. Ik ken nog immers in Den Haag. Je kunt bellen wem ze wel, het zal maar niks kosten, netteke. Oh, nou, dan valt Maradona af. Dat kunt toch niet wensen en bels. Maar let op, jongens. En we hebben een klant. Ja, en dan moet eens kijken wat een green is. Ik denk dat je voor een Halloween-tekstje kunt. Oh, deurwaarder. Nee, maar. Nee, dat ziet er niet uit wie een deurwaarder. Nee, niet. Dan kijk eens of ze me de Sinterklaas kunt verkopen. Ja, dat doe dat maar. Dat is een mannen. Ja, mannen zijn verdicht. Nee. Ja. Kijk eens of ze me de Sinterklaas kunt verkopen. Waarom allemaal de meertjes? Hallo. Dag. Werd er al bediend? Nee, nog niet. Hier komt natuurlijk voor een vastelofinspectie, wa? Ja, ik ga een schandpectie voor de carnavalszondag, voor de carnavalsmondag en voor de carnavalsdinsdag. En voor al die 4 dagen had ik een fijn prinsenpak, maar er eens komen kijken. En ook voor de vrouw van u had ik hij op de afdeling kleine maatjes, we noemen dat de Beppie Kraft afdeling, had ik ook geen chance. Maar dat kijken is echt het voor de vrouw. Wat? Nee? Nee, ik zoek het stummix. Geen Het stummix? stummix voor oude en nieuw, voor de oudejaarsconferentie. Och, meneer. Net wat stummix. Ik weet precies wat je bedoelt. Ja? Ik heb echt het voor u gemaakt. Oh, enig. Geef maar heen. Och, kijk eens hier. Echt fantastisch. Voor de New York. Oh, wie net, joh. Dit is mij net even een tekstje te formeel. Ja, ja. dat niet. Een beetje te veel van het goede. Ja. Dat is niet helemaal... Ik kom voor een jasje. Ja, sorry, wa. Nee, dit is er niet. Is het dat niet? Nee. Jammer. Kijk eens. Ik wist niet dat we dat houden, maar ik denk dat ik dat wat past. Wauw. Dat zit alsof het al gedragen is. Ja. Ja, maar ik moet zeggen, meneer, dat kleed ik wel heel slank af. Ja. En ook in het gezicht. Ja. Oh, fantastisch. Laat me eens even kijken. Oh, op de pruikenafdeling had ik nog een hele fijne welderspreuk vurig. Dat zit er ganz verder van de vastelof en een Venlo. Ja, dat mag wel wat minder. Hè? Wil er eens afrekenen, alsjeblieft. Even kijken wat het kost. Dat is €50, alsjeblieft. 50? Ja, dat is €50. Wilt je er nog een zakje bij? Ja, hier. Kijk eens, dat is 20 cent extra. Jo, merci. Zie ik hier het binnenkort de opening zenig. Ja, morgen. Oh, weet je wat dat doet? Kom dus morgen en een pietje. Dan laat er uw prachtig nieuw jasje zien. Ja. Dan kan je er en dan zie je dat we dat ook verkopen. Jo. Hé jongens, Ja. kom even, er staat een enorme vrachtwagen. Ik weet niet hoe er hierheen moet met dat gedoe. Ze zitten al half in de parkeergarage. Oh, gelukkig Kom toch. even. Wat voor werken. De Halloween-spullen. Er moesten natuurlijk altijd in het leven vooruit kijken. Maar ik zou toch heel graag met u eens even kort willen terugkijken op 2016. Wat fijn dat je daar zo spontaan op reageert. Heerlijke zaal, ja, heerlijk. Maar ik snap wel waarom je zo reageert. Ik begrijp het wel. Het is natuurlijk, ja, het is een avond, hè. We hebben echt aan om te bepalen wat ik ga doen, natuurlijk, hè. Dat is natuurlijk...
is een beetje management van de verwachting. Met andere woorden, wat vindt Gier leuk en wat wilt Gier huren? Dat is altijd lastig om dat zo even in te schatten. Hè? Ik zat laatst met mijn schoenmam te eten en ze sniet een stukje vlees af en zei, is dit nu rund of is dit varken? Ik zeg, aan welke kant van de verschit? Ja, dat is... Ja? Dat is een beetje een gevoel voor humor dit, ja? Ja, dat is prima, dan gaan we gewoon zo weer. Hè? Dat is... meegemaakt. Ik heb nog zo... En het hele probleem is van deze grap, die is gedateerd. En er komen een drietal begrippen in voor die ja, eigenlijk niet meer van deze tijd zijn. Probeer het even uit te leggen. Er komen 3 belangrijke begrippen in voor. En één is religie. De andere is de Tweede Wereldoorlog. En de derde is schuldgevoel. Dus ik zal het even uitleggen. Religie, moet je je zo voorstellen, dat is diep geloven in alles wat nog niet wetenschappelijk bewezen is. En een heel groot systeem van een klein groepje lui, een groot groepje lui om het doen te houden. Dat is een beetje zo zou ze religie kunnen omschrijven. En de Tweede Wereldoorlog, ik zal het even uitleggen voor de jongeren in de zaal. Allebei. De Tweede Wereldoorlog is een mondiaal conflict, waarbij, laten we het voorzichtig zeggen, Duitsland geprobeerd heeft definitief het wereldmeisterschap naar zich toe te trekken. En voor nog steeds in Volkswagens rondrijden en Hugo Boss pakken dragen. Maar dat weet je, hè? Hugo Boss houdt in de eerste business case in de Tweede Wereldoorlog. Hè? Hugo Boss is begonnen met het ontwerpen van de pakken van de SS. Dat is historisch. En dan kent je je afvragen, Ramon, wat heb je dan tegen Hugo Boss? Het past me niet. En dan hebben we nog het begrip schuldgevoel. Dat is ook heel lastig om dat in 2017 uit te leggen. Wat is nu schuldgevoel? Nou, dan moet je je voorstellen, het collectief schuldgevoel van Nederland, Jan Roos. Dat van VNL. Dat is een beetje het schuldgevoel bij elkaar opgeteld. Jan Roos. Daar hebben we nog geen shampoo voor gevonden voor de man. Maar we zijn erg op zoek. Nou, de Tweede Wereldoorlog, religie en schuldgevoel. Kom bij de man, kom bij meneer Pistoer en zei, meneer Pistoer, ik heb gezondigd. Ik heb in de Tweede Wereldoorlog een Jood onderdak verschaft. Maar zegt meneer Pistoer, dat is toch helemaal niet zondig? Sterker nog, dat is een heldendaad. Ja, zegt hij, maar ik heb daar geld voor gevraagd. Ja, zegt meneer Pistoer, dat is natuurlijk niet netjes. Maar ik kan me wel voorstellen in die tijd van spanning, de bezetting, dat ik erin moet leven, dus dat vergeven voor dich wel. Ja, zegt hij, maar moet ik hem nu vertellen dat er kreeg voorbij is? Het is dus een beetje management van de verwachting. Hè? Wat vind je hier leuk? Dat ik het even... Het liefst had ik allemaal even persoonlijk een hand gegeven. Dat we elkaar even leren kennen. Maar dat mag niet van de televisie. Dat mag allemaal niet. Dat duurt te lang. Dan gaan jullie wegstappen. Dat willen ze allemaal niet. Dus ik doe het even heel snel. Mag ik een voornaam weten, mevrouw? Hier, ja, hier. Gonnie. Dan ken ik in ieder geval het Gonnie al. Dat ik... Het Gonnie, hè? Ook niet de Gonnie, maar het Gonnie, hè? Ja, hier doet dat niet, maar dit is echt een het Gonnie, dit. Hier is het. Dankjewel, Gonnie, dankjewel. Mooie naam trouwens, Gonnie. Ja, Verregen Toes kreeg derde. En voor heb ik het ruzie over de namen. Mijn vrouw wil allemaal van die moderne namen voor de kinderen. Die denkt dus nou over Liefke. Dat vind ik zo'n shitnaam. Zo. Dat weet ze niet, hè. Het kind geboren werd, kent heel lief zijn, maar als het 18 is het misschien de grootste trut van West-Europa, hè. Maar de hele tijd, maar Gonnie, dat zijn nog namen. Dat zijn Huub, Lies, weet je, Tini, Gonnie. En een goede kind, Marijn vind ik ook zo'n naam. Dat weet zo niet of een jongske voor meisjes, hè? Nee, maar Gonnie, dat kent ze nog eens. Gonnie. Bij een goede kindernaam moest ze maar 2 dingen achter kunnen zeggen. Laat dat en eten. Nou, Gonnie, laat dat. Nou, dat klopt, hè. En Johnny, eten. Ja, dat klopt, hè. Gonnie, geweldig. Even snel, 2016, zijn we ook maar meteen vanaf. 2016 wordt een beetje een kanteljaar. Is een jaar waarin eigenlijk net niks gebeurde. Zo. Dat gevoel zo, hè, gewoon niet, wie ze 17 was. Denk maar even 3 jaar terug, toen ze 17 was. Toen ze 17 was, en ze 16 is, weet je, dat klinkt al nog uit. En als ze 18 is, mogen ze met rijbewijs beginnen. Maar 17 is zo slap niks ertussen. En dat wordt 2016 ook, zo'n kanteljaar. Waar we ons over 30 jaar van realiseren, dat wordt het kanteljaar. En dat kan ik rustig hier zeggen, hier, Helle. Want over 30 jaar is er toch geen hond meer controleert wat ik hier gezegd heb. En als ik het voorspeld in Nederland, maakt ik dat meteen in een deskundige. En daar ben ik een beetje bang voor.
Want voor ze het wist moest ze in een talkshow gaan zitten. Als deskundige. En dat is nog tot aan toe, maar ik ben eigenlijk als de dood dat ik nevens Sylvana Simons moet gaan zitten. Dat lijkt me zo akelig dat ze nevens Sylvana Simons komt te zitten in een talkshow. Dat Sylvana Simons die moet beschermd worden. Dat is al triest dat dit in dit land gebeurt, maar bij Sylvana Simons ben ik het er eigenlijk wel mee eens. Die moet beschermd worden. Vooral tegen zichzelf. Want ze heeft dus wel de Sinterklaas vernacheld, laat voor eerlijk zijn, hè. En dan kan ze zich de vraag stellen, is Sinterklaas nog wel welkom in dit land? Ik weet niet of je de binnenkomst van Sinterklaas gezien hebt in 2016. Hij komt binnen in een of ander tweede, derde rangs binnenhaventje aangekut. Het is elk jaar immer erger. Hè? Binnenkort kun je hier gewoon in de binnenstad over de bongert heen. En zo, dan zit ik weer een woord van met maar sluis wordt, geloof ik. Gewoon niet, ja? Maar sluis wordt. En dan met een bootje kumpel, elk jaar werd het een slechter bootje. Vult u dat ook op? En dan vraag ik me af, is die man nog wel welkom in ons land? Elk jaar met een beroerde bootje. Dit jaar houden we een bootje bezig hoe ik van denk, daar heeft Michiel de Ruiter nog met gevaren, ja? Is Sinterklaas nog wel welkom? Maar laat voor eerlijk zijn, het is een brief, immers met een migratieachtergrond, die met een bootje aankomt. En op het moment dat de voor dan wal zit, jagen we mijn taak op, hè? En Sinterklaas gaat met de tijd mee. Natuurlijk is het zo dat hele Zwarte Piet, dat heeft zijn grond in het slavernijverleden, dat moet voor vanaf. Er is geen enkel geciviliseerd land dat dat nog wil, dus dat moet voor vanaf. Daar maakt voor goed Pietjes van, allemaal prima. He, dat lukt wel allemaal, behalve blauwe Pieten. Dit jaar ook blauwe Pieten, dat vind ik debiel. Blauwe Pieten zijn smurven, punt. Ja, beetje duidelijk houden alsjeblieft. Ja, dat denk ik ook nog begrepen. En Sinterklaas gaat met de tijd mee, dat kan inmiddels ook liedjes van bol.com inlezen. En Sinterklaas gaat met de tijd met. Wie heeft hier de laatste keer katsenballen in een net gekregen? Hè? Lang niet meer. Sinterklaas gaat met de tijd met. Terwijl ik wel vind dat er een paar dingen van Sinterklaas moet bewaren. De zak. Dan kan zo'n zak Monash meteen met naar Spanje, wat mij betreft. Of Donald Trump kan in de zak met naar Spanje, vind ik ook heel erg handig. Alleen bij Donald Trump is het een beetje lastig, omdat het verschil tussen de Donald en de zak niet goed zuust. Dat is een beetje... Dat is een beetje lastig. Donald Trump is de eerste Amerikaanse president op het moment dat de president werd kleiner gaat wonen. Je kan zich afvragen wat gevaarlijker is, of hij een man de code schrijven tot de kernwapens, of hij een Twitter-account geven. Je kan zich afvragen. Maar er is hoop. Er is hoop. En laten we maar beginnen in ons eigen kleine parkstadje hier. En of Landgraaf en Heerlen het nu wel of niet gaat lukken om samen te gaan, de beweging is ingezet. Er is hoop. En straks komt er namelijk allemaal bij elkaar. Dan gaan alle gemeentes hier, die gaan allemaal samen op weg naar dat gevoel dat we het toch met elkaar samen moeten doen. Er is namelijk hoop en ja, dat betekent herbestemmen. Dat betekent herbestemmen, dat betekent herindelen. En dat vinden we gevaarlijk in de politiek, want het woord herindelen, dat is de helle hond van de politieke beleidsmakers. Dat is de minotaurus van het politiek domein. Maar we gaan vanzelf herindelen, want er is hoop. En die hoop die brengt ons tenminste naar morgen toe. We moeten namelijk met die hoop weer. En dat betekent ook herbestemmen. Leuke ideeën, slim ideeën. Net zoals in een Landgraaf gewoon een skibaan tegen de Mijnsteenberg aangeflikkerd hebben. Dat is een goed idee. Maar we moeten weer gaan. We moeten namelijk gewoon de buitenring hoeveel jaren over zeiken. Dan moeten we gewoon gaan concurreren met Zandvoort. Dat werd het nieuwe circuit. En dan... En dan kregen we ongetwijfeld Max Verstappen hier naar Limburg toe. En dan komt dit met een Mercedes of een Ferrari. Maar we gaan gewoon op de buitenring racen met een Hyundai. Wat mag ons dat allemaal goed? We moeten namelijk gewoon herbestemmen. En dan bleek Heerlen de oudste stad te zijn. En dan ging ik er in de wild namelijk samen in dat grote parkstad. Rondom dat thema de oudste stad. En tegen die tijd is burgemeester Ralf Kreewinkel. Die is verheven tot keizer Ralfius I. Keizer Ralfius I. En daar staat Ralfius I. in het Maankwartier omgedoopt tot Colosseum. Staat hij daar. S
PQH, de Senaat van Heerlen, heb ik het volgende te vertellen. En dat maankwartier, dat kreeg er nooit vol. Daarom werd er een Colosseum. Dat kan voor twitterende raadsleden naar binnen flikkeren. Dat kan er voor rouleers naar binnen flikkeren. En dan daar in dat Colosseum hoe we allemaal bij elkaar zitten. Daar zoeken voor een hymne, voor zoeken een lied, een gezamenlijk parkstedelijk lied. Dat zal klinken over de akkers van Brunsum, de velden van Landgraaf, de graften van Voerendaal. Een parkstadhymne. En dan is het niet maar zo'n klein kutpriesje in Dallas. Dan werd het priesjeten voor Parkstad. Priesjeten! Die handver. Die hymne. Echt? Ja. Bijzonder. Ja, ongelooflijk dat ze dat wel begint. Laat ze duren. Ja, Schonkemans, lekker met. Het schönste op de wereld had door Trump ons gezegd. Dat is de Parkstad, het steekt nu op de kaart. Lass mich nicht lachen, mach mich nicht wies, en schoekelens met op de eerste prijs. Hoe schwarze Gold, een paradies. Waar spritsen ze zegenungen op de moer in de Parkstad, in de Parkstad. In de Parkstad, in de Parkstad. Waar hand de koele het landschap verzout. In de Parkstad, in de Parkstad. Wo hebben ze voor iemand en alles verbouwd? In de Parkstad, in de Parkstad. Wo komen de toeristen uit de ganse wereld? In de Parkstad, in de Parkstad. Voor liggen Boensum, Overbanken, Kirchholland, Graafhelen, het Voerendaal en Simpelveld in de Parkstad. Het schönste op de wereld had tot Trump ons gezegd. Dat is de Parkstad, het steekt nu. En wie zo wie, deel 1 van de Madame Cour on Tour 2017. In deel 2 bespreekt Raymond Clement de stand van zaken in de thuiszorg, Upke Dupke rammelt op de vleugel, Amy Schillings komt uit de kas en Jan Smeets mogen een poster ophangen van Pinkpop. Het schönste op de wereld had tot Trump ons gezegd. Dat is de Parkstad, het steekt nu op de kaart. Lass mich nicht lachen, mach mich nicht wies, en schunkelens weer op de liefste prijs. Hoe schwarze Gold, een paradies. Oh, shit. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour, maak je klauwen met jou. Weet je nu veel spas, toch tegen vast, Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour.